Welkom to de Vrije Plautdietsche Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en dit is de 5e Lekzion en vandaag willen we van den ieeschte Drot leren en wesse Mellodieen leren spälen met den Drot. We haben al van de verschillende Jittoren geredet. Vandaag wollen we van den ieeschte Drot leren. De eerste Drot heet ei. En dat is de ganstanste Drot. We willen vandaag van 3 noten leren aan den ei-Drot en ook wesse Mellodieen leren spelen met die noten. Je denkt dat vielleicht ook dat we han ook al eier geredet van wel noten worden op een notensysteem not geschreven. Aber wenn je nu een notensysteem kijken, dat laat nog ganz anders als in Jittorenjenek. Aber dat kan we nog toepassen. Wenn we leren wo wesse noten zijn op een Jittorenjenek, kan we ook leren krijg we dezelfde noten op een notensysteem not passen. Wenn we den eerste Drot spelen met onze vingers te optrekken, zoals dit, spelen we de ei-noot. Krijg zoals de Drot heet. De ei-noot je heet ook op een notensysteem, ook wo dat ei heet. En de ei-noot je heet aan den bovenste ruim nemen. Wenn we dan zo'n noot als dat zijn op een papier, weten we dat we zullen den ei-noot opspelen zoals dat. Al deze beelden wat je hier zijn, heb je gemerkt te moeten helpen met de Jittoa leren. Wanneer je die worden gleichen, mij te studieren, ik heb die alle op een website opgedaan. Wanneer je op een handwijs opdrukken wat er in de beschrijving is van deze video, kan je die alle op je phone op en zelf sterk gaan. So nu hebben we van de ei-noot geleerd, nu willen we van de F-noot leren. Om de F-noot spelen, moeten we nu met onze eerste vinger op dat eerste hak opdrukken, zoals dit. Je kan dat dan ook forceren, waar de toon zich ändert. I is een klein beetje leger als F. Krijg zo, wanneer je wil een F spelen van op een notensysteem, wordt dat de bovenste linie zijn. Dat is een stap hoger als I op de Jittorenjenek en krijg zo als dat een stap hoger op een notensysteem als I. Dat nächste is de G-noot. Om dit spelen moeten we onze derde vinger op dat derde hak opdrukken. Op een notensysteem vinden we de G-noot boven de bovenste linie. Met deze 3 noten kunnen we al aanvangen Mellodieen te spelen. Wanneer we nu onze notensysteem nu kijken, kan we zien dat dat vangt aan met een ei-noot. En dat meint dat we worden aanvangen met de ei-Drot opspelen. Dan proeven al die noten op de notensysteem nu zijn en uitvinden wat die heeten en ook waar die zijn op de Jittorenjenek. Laatst leert we van verschillende noten, volle, halve en viertelnoten. Nu worden we dat met deze 3 noten opstellen. We hebben hier een notensysteem dat we worden durchspelen. Dit zijn ook alle volle noten, die moeten we voor 4 minuten spelen. Nu moeten we nog schwind een klein beetje reden van waar je een Jittorenplekje te houden. Om dat recht houden, wil je dat tussen je duim en eerste vinger, zodat de spits van de Jittorenplekje van je hand wegwijst, over gelijkende junt, of gelijkende de Jittoa. Wil we dan nu toop spelen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En voets nog eenmaal. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sehr gut, je hebt nu je eerste melodie durchgespeeld. Wanneer dat fehlt, kan je nu dit durchharken zoveel als je fehlt, zodat je dat recht en fijn kan matchspelen. Dit waren alles volle noten, nu worden we de halve noten even. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
En voets nog eenmaal. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sehr gut. Nu zijn we bereit om de viertelnoten even. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ik wil ook zeggen dat wanneer je wilt op dat derde hak spelen, zoals dit, als dat een goede idee, om je eerste vinger naar hammer op dat eerste hak houden, zoals dit. En dat er niet raufnemen reicht, wanneer je op dat derde hak spelen. Wils dan, wanneer je terug raufdown naar dat eerste hak, is dat veel leichter, wanneer je niet maar een voet je eerste vinger danach frisch nap. Zoals dit. Deze drie systemen werden om je te wijzen waar de noten een toon en lengte ändern en ook een beetje tot even. Nu wollen we wesse Mellodieen spelen en deze hebben noten wat zich noch doller ändern. We moeten dan oppassen om de rechte lengte in toon spelen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Je han goed gespeeld van dir. We han al 3 noten geleerd en al aantal melodieën kunnen spelen met die. Sei fan. Ik freue mich, om je het nächste Mal zijn in de nächste video. Sehr Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese Plautdietsche Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.